Kamperen in Zeeland kan de hele winter dit jaar. Het is donderdag 15 oktober. Dit is Zeeland Nu. Verlengen kampeerseizoen moet verlies compenseren. Meer Zeeuwse scholen sluiten de deuren. En met een speurhond op jacht naar muskusratten. Goedenavond. Door de verplichte sluiting in het voorseizoen zijn camping-eigenaren veel inkomsten misgelopen. De goede zomer heeft al wat goed gemaakt, maar niet alles. Om de schade toch tot een minimum te kunnen beperken, kiezen sommige ondernemers ervoor nu juist niet dicht te gaan en het seizoen te verlengen tot in de winter. Zeg maar een half jaar geleden hadden we niet durven hopen dat het zo druk en zo goed zou gaan eigenlijk. Qua corona is het eigenlijk ook positief verlopen eigenlijk. Het is wel heel intensief geweest. We zijn 6 maanden verder en 3 jaar ouder, zeg ik wel eens. Ondanks het succesvolle zomerseizoen heeft de toeristische sector het toch erg moeilijk gehad. Het verloren voorseizoen hebben zij niet teruggekregen en de inkomsten zijn niet ingehaald. En daarom is het naseizoen juist zo belangrijk. Op dat moment is het zo dat als je dan geen toeristen krijgt, dan krijg je die inkomsten niet. Ja, dat is gewoon slecht natuurlijk, maar ook al kijk je over het hele jaar. Ja, als jij soms tot wel tientallen procenten minder omzet hebt, dan heb je nog veel minder winst die overblijft natuurlijk. Dus minder investeringscapaciteit. Sommige campings besluiten daarom dit jaar ook in de winter open te gaan, zodat ze genoeg overhouden voor investeringen. Ook Brinkman doet dat voor het eerst als extra service voor zijn vaste gasten om het voorseizoen te compenseren. Er zijn wel eens mensen die in de loop der jaren hebben gevraagd, we willen wel eens een keer kerst en oud en nieuw meemaken op de Paardenkreek. Nou ja, 2020, 2021 is de kans om dat te doen. Maar een deel van de gasten ziet winterkamperen niet zo zitten. Omdat ik het denk ik dan toch een beetje afzien vind. Mocht het gaan vriezen, ja, dan hebben we natuurlijk een probleem met watervoorziening en alles. Dus ik denk niet dat dat voor mij weggelegd is. Dan ga je dus naar de douche en dan kom je dus totaal bevroren terug. Het heeft natuurlijk wel wat, maar nee, ik zou er niet echt voor kiezen in de kou. Bij camping Oranjezon gooien ze alleen het voorste veldje open voor caravanhouders en camperaars. Ik ga niet 400 plekken in de winter bezetten. Tegen een acceptabele prijs om uit de kosten te komen. Naast dat wij ook aan ons onderhoud en dergelijke moeten werken. En daarmee de gasten ook niet in de weg kunnen zitten. Op beide campings wordt in de winter onderhoud uitgevoerd, zodat ze in het voorjaar klaar zijn voor een hopelijk beter seizoen. Tot vanmorgen zijn er 73 coronabesmettingen bijgekomen. Dat zijn er 10 minder dan gisteren, toen er voor het eerst meer dan 80 nieuwe besmettingen werden gemeld. Er zijn tot zover bekend geen Zeeuwen in het ziekenhuis opgenomen. Wel melden de verpleeghuizen dat er in de afgelopen week 6 bewoners zijn overleden. 4 in zorgcentrum De Wieken in Zierikzee en 2 op Tolen. En 2 basisscholen zijn na overleg met de GGD dichtgegaan na coronabesmettingen onder het personeel. Het gaat om de scholen De Sterrenpracht in Axel en De Wingerd in Goes. In Goes zijn 2 docenten besmet met het virus en zitten een aantal andere docenten in quarantaine. En in Axel is een onderwijsassistent besmet geraakt die in verschillende klassen heeft gewerkt. De scholen gaan pas na de herfstvakantie van volgende week weer open. België heeft het reisadvies voor Zeeland aangescherpt. Belgen die langer dan 48 uur in Zeeland verblijven, moeten na terugkomst thuis in quarantaine en een coronatest doen. Eerder gold deze verplichting al voor de rest van Nederland, maar was Zeeland nog een uitzondering op de regel. Het reisadvies gaat vanaf morgen 4 uur 's middags in. Het plaatsen van volgapparatuur onder de auto van een dominee in Kruiningen was niet strafbaar. Dat heeft de rechtbank in Middelburg beslist. Volgens de rechtbank kon alleen de eigenaar van het recherchebureau dat de apparatuur plaatste bij de gegevens. De apparatuur werd in opdracht van kerkgangers geplaatst. Zij dachten dat de dominee zich schuldig maakte aan diefstal. Na het conflict heeft de dominee zich afgesplitst van de gereformeerde gemeente en is een eigen kerk begonnen. De 5 Zeeuwse verdachten die in juli zijn opgepakt tijdens de grootschalige politieoperatie Portunus blijven langer vastzitten. Zij moesten vandaag voor het eerst voor de rechter in Breda verschijnen. In totaal stonden er vandaag 6 verdachten terecht. Zij worden verdacht van de grootschalige invoer van drugs, het witwassen van geld, deelname aan een criminele organisatie en wapenbezit. Over de 6e verdachte spreekt de rechtbank zich later uit. Het waterschap Scheldestroom is deze week bezig met een proef met honden die nesten van muskusratten kunnen opsporen. In de watergangen in de buurt van Tolen stropen om de beurt 4 honden de waterkanten af op zoek naar de verblijfsplaatsen van de ratten.
Als de hond zo'n rat heeft geroken, wordt het hol gemarkeerd. We markeren het met een stokje met een lintje eraan. En we lopen een bepaalde traject verder. En de volgende dag dan gaan we daar klemmen plaatsen. Het waterschap wil namelijk zo snel mogelijk alle schadelijke muskusratten in de provincie uitroeien. Dus ze graven heel veel grond uit de taluut weg. Met grote kans op inzakkers. En dat wil je Dus dat willen we niet. Dat willen we voorkomen. Vorig jaar werden in Nieuw-Zeeland ruim 2000 muskusratten gevangen. De restanten van de brandstoftank die gisteren zijn aangespoeld op het strand van Vrouwenpolder zijn afkomstig van een Spitfire die op 22 februari 1944 voor de kust van Walcheren is neergestort. Dat concludeert Wings to Victory op basis van eerste onderzoek. Het vliegtuig was erop uitgestuurd om gronddoelen aan te vallen, maar kwam daarbij in de problemen. Bij de crash kwam de 21-jarige Engelse piloot om het leven. Zijn lichaam is nooit teruggevonden. Wings to Victory wil uiteindelijk in contact komen met de nabestaanden van het slachtoffer. Rechtszaak na rechtszaak voeren en verwikkeld raken in juridisch getouwtrek. 10% van de Zeeuwen heeft langlopende juridische problemen. Bovendien heeft 2/3 na afloop niet het idee dat er recht is gedaan en blijft teleurgesteld achter. Een van hen is Michel Klaas uit Grauw. Hij was als hulpverlener betrokken bij de Bijlmerramp in 1992. In dat moment veranderde zijn leven voorgoed. Ik was daar in de hoedanigheid van medisch rampencoördinator. Vanuit Rotterdam, vanuit het ziekenhuis waar ik werkzaam was. Ja. Die ramp heeft heel veel indruk op u gemaakt. Wat heeft dat met u verder nog gedaan? Het heeft zaken bij me losgemaakt die eigenlijk geleid hebben tot een PTSS. Dus geestelijk een flinke knauw gegeven. Maar ook lichamelijk ziek geworden van materialen die daar op de grond nog lagen. Michel zegt stralingsziekte op te hebben gelopen door de aanwezigheid van verarmd uranium op de rampplek. Daardoor is hij snel moe, heeft weinig kracht en kan hij niet tegen zonlicht. Hij start samen met anderen een rechtszaak tegen de staat, vliegtuigmaatschappij El Al en Boeing voor de geleden schade. Die rechtszaak heeft, als ik het goed zeg, 5 à 6 jaar geduurd. Het is er in ieder geval op neergekomen dat alles is gewoon doodgeprocedeerd. En ja, dat is gewoon heel jammer. Achteraf zijn er gewoon heel veel zaken, ook in ons leven, daardoor ook misgegaan. Want u bent daarna nog meer in rechtszaken verwikkeld geraakt. Kunt u daar kort iets over vertellen? Nou, een deel van de rechtszaak is voortvloeiend in die zin uit de Bijlmer dat ik heb een aantal behandelingen in België gekregen in het UZ Gent die ik zelf heb moeten betalen. Daar hebben we een rechtszaak over gevoerd. Daar kwamen we niet uit. Dat is voort blijven kabbelen. Er zijn zaken geweest tegen gemeenten, omdat ik die gevraagd heb om bijzondere bijstand. Maar de gemeente wilde niet. Hoe vaak bent u in uw leven in de rechtbank geweest? Ik denk misschien wel een 25 tot 30 maal de rechtbank gezien heb. Er zijn procedures geweest waarvan ik zeg van ja, goed, ik heb mijn recht niet gehaald, maar ik heb in ieder geval genoegdoening eruit dat ik het kon afsluiten. Maar zeker wat de Bijlmer en wat hier de gemeente aangaan, daar heb ik geen goed gevoel over. Vertrouwen in de rechtsstaat, die is heel ver gezakt. En als u nou terugkijkt zo op uw leven, denkt u dan, goh, had ik mijn energie en mijn tijd en mijn geld maar in andere dingen besteed? Ja, had ik op dat moment waarschijnlijk geen vrede mee gehad, want je hebt ook nog een eergevoel. En dat zal bij de ene mens op een ander punt liggen dan bij de andere mens. Bij mij ligt mijn eergevoel redelijk hoog. En daar zou ik moeite mee hebben, als ik het niet had gedaan. Over 6 jaar moeten alle 200 schoolpleinen van de Zeeuwse basisscholen groener zijn dan nu. Dus minder tegels en meer planten. In de eerste 2 jaar van deze zogenoemde groene revolutie zijn de eerste 30 schoolpleinen al vergroend. Een nieuwe speelheuvel en een heuvel met natuur en een tunnel. De kinderen van basisschool Het Klinket in Koudekerke hebben het afgelopen jaar een groen schoolplein gekregen. Weg met een deel van de tegels en planten en ander groen erin. Het plein was echt aan renovatie toe. We hebben eigenlijk een soort nieuw schoolterrein gecreëerd voor de kinderen waarin je veel meer te beleven is. Hoe reageren de kinderen erop? Fantastisch. Elk kind kwam, heel veel kinderen kwamen naartoe van dankjewel meester Martien dat u dit voor ons heeft gedaan. Dat is als een groot cadeautje wat ze mochten uitpakken. Buiten ga je 3 dingen zoeken die je kunt meten. Ze hebben meegedaan met de groene revolutie van IVN Natuureducatie. Die revolutie is 2 jaar geleden ingezet en heeft als doel om in 1 schoolgeneratie, dus 8 jaar,
alle Zeeuwse basisschoolpleinen te laten vergroenen. We zijn op een kwart van de groene revolutie. 25 scholen die subsidie hebben ontvangen van de provincies en gemeentes. Dus ja, we hebben ruim 200 scholen in Zeeland. Maar ja, we zijn nog niet op een kwart van het aantal scholen die we willen vergroenen. Het probleem zit hem in de beschikbare subsidie. IVN mag €100.000 per jaar onder de scholen verdelen. We hopen natuurlijk dat komende jaren dat budget nog wat kan uitbreiden, zodat we eigenlijk alle scholen dus in Zeeland een mooie natuurlijke speel- en leeromgeving kunnen realiseren. Een gemiddeld groen schoolplein kost al gauw €20.000. Voor basisscholen is dat zonder bijdrage onbetaalbaar. Op dit moment staan er tientallen scholen op de wachtlijst. Een van de scholen die dit jaar geluk heeft en een deel van de subsidie ontvangt, is de Franciscusschool in Middelburg. We vinden bewegen en ontdekkend onderzoekend leren belangrijk. En eigenlijk was de omgeving van de school daar niet passend bij. We hebben een vrij grijs schoolplein, we hebben dit veld, maar er wordt weinig gebruik van gemaakt. Dus dit is een mooie aanleiding om dat te gaan aanpakken. 3, 2, 1. Hallo allemaal, ik ben Maud. En ik ben Jill. En wij zijn de kinderdirectrices van Franciscusschool, oftewel de natuurspeeltuin. Wij maken vlogs voor de natuurspeeltuin die gaat komen. Om te denken dat andere kinderen het ook willen en dat dan de andere scholen het ook gaan doen. We gaan dit hele veld inrichten als natuurspeeltuin. Dat is begonnen met een ontwerp van Maud. Er komen dingen als een speeltoestel van hout, een blote voetenpad, een buitenbank. Dus een buitenklaslokaal, zodat er ook buiten lessen gegeven kunnen worden. Stappalen, kruipbuis. Dus echt voldoende zaken om meer uitdaging voor spel en beweging te geven. Ik vind het heel tof, want dan hebben we ook veel meer zin om buiten te spelen. En dat is natuurlijk heel fijn. En dan maken we er sowieso een extra stukje schoolplein bij. En ook nog een schoen, dus dat is natuurlijk allemaal heel tof. Als je allemaal planten om je heen hebt, dan kan je op een gegeven moment zorgen dat je iets beter kan ademen of zo. En dan kan je ook beter concentreren. En nog een mededeling voor de ouders. Op zo'n groen schoolplein kan je kind wat viezer thuiskomen. We willen nog een nat gedeelte gaan creëren in de zandbak. Ja, dat hoort erbij. Dat maakt mij niet uit, behalve als ik net nieuwe kleren heb. Dan is mama misschien een beetje boos. Ja. Het was een droge dag vandaag. De uitgelezen kans voor boeren om het land op te gaan. Met wolken, brede opklaring en zon was het een mooie dag bij zo'n 13 graden. Morgen weinig verandering. De enige verandering is dat de zon zich meer zal laten zien dan vandaag. De temperatuur blijft hetzelfde en komt dus niet boven de 15 graden uit. En jonge mensen willen op hun eigen benen staan. Maar in veel Zeeuwse dorpen is dat moeilijk. Daphne is wat dat betreft een geluksvogel. Vandaag haar verhaal in Thuis in Zeeland. Het wordt nu al tijd voor mezelf dat ik het huis uit ga. Welkom in je aankomende nieuwe huisje. Dat ik mijn eigen ding kan doen en dat ik niet iedere keer hoef te vragen van joh, hoe laat moet ik thuis zijn? Wat eten we vanavond? Dat je dat allemaal dingen zelf kan beslissen. Dat straks, gevolgd door Trots op Zeeland en het uitgebreidere weerbericht met Jules Gernaert. Fijne avond voor nu en tot morgen.